I want to welcome everybody back. Ik wil iedereen weer welkom heten. I'm sorry I went over time in our last presentation. Het spijt me dat ik te lang ben doorgegaan in de vorige presentatie. Just give me one moment. Een momentje nog. Okay, so at the end of our last presentation, Oké, aan het einde van onze laatste presentatie I'm just having a few technical problems. ik heb een paar technische problemen. We're just doing a bit of music at our end. Okay. So at the end of our last presentation, we were dealing with the issue of, I'm just going to call it cancel culture. Aan het einde van onze laatste presentatie heb ik het gehad over wat ik gewoon maar noemde cancel And I cultuur. posed the question, En ik heb de vraag gesteld. if we were worried or afraid to challenge, to disagree with Ellen White. En ik heb de vraag gesteld of we bang zijn om het niet eens te zijn of uit te dagen wat Ellen White zegt. I think everybody said that they didn't have a problem. They were okay to challenge her. En iedereen zei eigenlijk dat ze daar geen problemen mee hadden. I asked the same question about Elder Tess. Ik vroeg hetzelfde over ouderling Tess. And I don't know if everybody put their hand up, but the vast majority of people said that they would not challenge what she has taught. En ik weet niet zeker of iedereen zijn hand opstak, maar het grootste merendeel van de mensen They would be hadden daar moeite afraid mee. to question her. Ze zijn bang om So, het niet met haar eens te zijn. Of I want to vragen ask te a stellen. third question. Ik wil nog een derde vraag stellen. Put your hands up if you are afraid to challenge, disagree, or argue against Elder Jeff. Kunnen jullie je hand opsteken als jullie bang zijn om het niet eens te zijn met ouderling Jeff? So in all these questions, I'm not saying do you disagree with everything that they taught, but could you, if I identified any particular topic. Ik zeg bij deze vragen allemaal niet dat jullie het oneens zijn met alle dingen die ze zeggen, maar als er één bepaald onderwerp is waar ik vragen over That heb, you weren't sure about or that you questioned, is er dan iets waar je niet zeker van bent of waar je would vragen you over be hebt? afraid to disagree with him? Zou je dan bang zijn om het op dat onderwerp oneens te zijn met hem? Okay, so a couple of people would be afraid to, I don't mean afraid of him as a person, to have a fight with him, but I mean afraid of his position. En ik bedoel het dan niet eigenlijk dat je bang bent voor hem als een persoon, maar dat je bang bent om het oneens te zijn met zijn positie. So if he said the bombs are coming to Nashville, Dus als hij zegt de bommen zullen vallen op Nashville, would you be afraid to say that's crazy or afraid to laugh at that or think it was a joke? zou je dan bang zijn om te zeggen dat is heel raar, dat lijkt wel een grapje, daar ben ik het niet mee eens. Sorry, you said Christina? Oh, not now. Nu niet, zei Christina. What about a few months before it was predicted to happen? En hoe was dat een paar maanden voordat het voorspeld was dat het zou gaan gebeuren? Okay, so Christina has been forthright and said before the split in 2019,
She would have been afraid to argue against him, but not now. Okay. Christina zegt eerlijk, voor de split in 2019 zou ik bang zijn geweest om met hem oneens te zijn, maar nu niet meer. In the movement? Is dat dan omdat hij nu niet langer in de beweging zit? So Christina said she's not afraid to disagree with Elder Jeff because he's not in the movement anymore. Ja, Christina zegt, ze is niet bang om het oneens te zijn met Elder Jeff, omdat hij niet in de beweging zit meer. Christina, you also said you're not afraid to disagree with Ellen White. Christina, je zei ook dat je niet bang was om het oneens te zijn met Ellen White. Is Ellen White in the movement? Zit Ellen White in de beweging? Was that yes or no? Or? Yeah, the movement. Okay, so Christina feels I'm tricking her now when I say the movement. She says this movement or the movement. Christina denkt nu dat ik haar een beetje probeer te misleiden door te zeggen de beweging. Of in I'm not deze trying to trick you, but there's beweging. only ever been one church on this planet. Ik wil je niet misleiden of voor de gek houden. Er is maar één kerk geweest altijd op deze aarde. It just goes through different phases. Hij gaat alleen door verschillende fasen. So feel free to contextualize what. Yeah, she has the truth for her own time. So Christina said Ellen White had the truth for her own time. Christina zegt, Ellen White heeft de waarheid voor haar eigen tijd. Now, don't get me wrong, because I'm afraid of Ellen White. Begrijp me niet verkeerd, want ik ben bang voor Ellen White. It's 1861, and I'm scared of her. Het is 1861 en ik ben bang voor haar. But I don't agree with what she's teaching. Maar ik ben het niet eens met wat ze leert. And I'm in a movement, and so is she. En ik ben in de beweging en zo zit zij in de beweging. And I think she's wrong. En ik denk dat zij het niet goed heeft. It's easy for me to say that now, in hindsight. Heel makkelijk voor mij te zeggen achteraf. But I've argued way back, I think it's 18 or 19, I didn't clarify the year. Maar ik heb al gezegd in het jaar 2018 of 2019, ik weet het jaar nog niet. The church goes into Laodicea. De kerk gaat in een toestand van Laodicea. Not because the members are bad. Niet omdat de leden slecht zijn. Why? Maar waarom? You may not agree with it, but why have I said the movement goes into Laodicea back then? Je mag het niet met me eens zijn, maar waarom heb ik toen gezegd dat de kerk in een Laodiceaanse toestand gaat? Any thoughts? Gloria? Gedachten hierover? So Gloria said they rejected time. Gloria zegt, ze hebben de tijd Is that afgewezen. what you said? The point I made is Ellen White rejected time. Het punt dat ik maakte is, Ellen White heeft tijd afgewezen. He's the one that did the rejection. We have evidence of it. We hebben daar bewijs van dat zij het afwees. And if I stood up in 61 and say, no, I'm a time setter. En als ik in 1861 zou hebben gezegd, nee, maar ik ben iemand die wel tijden zet. What would have happened to me? Wat zou er dan met mij zijn gebeurd? I'd been cancelled for sure, yes. Ik zou gecanceld zijn. So I only bring that up, Christine, because it's not that straightforward to just put her as a kind of a legacy issue, because in her history, someone who is thinking can see that she's doing something wrong. Het is niet zo goed om... Ja, in haar tijd zou je, als iemand al goed zou nadenken, dan zou je al kunnen zien dat ze het fout I'll give had. an example closer to home. All these shakings. Al deze
I can't remember who did the 2012 one. Schuddingen. Was it Aaron? I think. Oh, Kathy. So Kathy mentioned 2012. Kathy heeft 2012 And my name's on genoemd. there, of course. En mijn naam staat daar natuurlijk. So what does that mean? Wat betekent dat? So here Hier, in 16, in 2016, Tree of Life are against whom? zijn Tree of Life tegen wie? Christine? Christina? Tree of Life are going toe-to-toe fighting against Elder Jeff. Tree of Life gaat vechten tegen ouderling Jeff. And they're saying, you're wrong. En zij zeggen, jij hebt het mis. They dare to challenge. Zij durven het aan om de waarheid uit And te what dagen. happens? En wat gebeurt er dan? They get cancelled. Ze worden gecanceld. So I don't like doing this because it's my name on there. The same thing is happening here. Who is this person fighting against? Hetzelfde gebeurt er eigenlijk hier. Waar vecht deze persoon Elder tegen? Jeff. Ik vind het niet leuk, want het gaat over mezelf. Maar tegen And who was ouderling right? Jeff. En wie had er gelijk? So the point I want us Parminder. to see Ouderling Parminder. Het punt is dat ik wil that dat we we can go zien. to Ellen White We kunnen naar Ellen White gaan. or Elder Jeff, Of ouderling Jeff. and we haven't even tackled Miller. En we hebben het nog helemaal niet over Miller gehad. Who goes against Miller? Wie gaat There's a couple of people. You can name one. er tegen Miller in? Je kunt er in ieder geval eentje noemen. Het zijn er meerdere. You shout it out. Snow. Snow gaat tegen Miller in. He is directly challenging Miller. Hij gaat echt direct tegen And just as it Miller happened in. in our history, En net zoals het in onze geschiedenis gebeurt. Miller's, in the UK we call them your mate, your best friend. Millers beste vriend. Je maat noemen we Your dat in het hench Engels. person, some people use the term. Dus je maat kan je ook wel zeggen. Who was that? Beste vriend. Wie was dat? Beste vriend van Miller. Who was his right-hand person? Wie was zijn Miller's. rechterhand? His name's on the chart. Himes. His PR person. Himes, zijn PR-persoon. He says, while you are ill, because Miller's gravely ill, Hij they're zegt, stealing the movement from you. terwijl jij ziek bent, want Miller was heel erg ziek, ze stelen de beweging van je. And who wins the argument? En wie wint het argument? Wie wint er? Snow. Snow wint. You might think you know where I'm headed, or you may not. En je denkt misschien dat je weet waar ik naartoe ga, of je weet het niet. I'm not really headed anywhere. Ik ga eigenlijk helemaal nergens naartoe. But what I want us to see Maar wat ik wil dat we zien, this is not a discussion about prophets. is dat dit niet een discussie is die over profeten gaat. It's a discussion about you Het is een discussie die over jou gaat. and the reason why you remain En de reden waarom je blijft, when you've got issues. terwijl je problemen hebt. This shaking that we're in now. Deze schudding waar we nu in zitten. And that's what I want us to consider. De zifting. You may Dat be is wat ik wrong. wil dat we over nadenken. You may have some crazy idea which we will just destroy. Je mag het fout hebben en je mag een gek idee hebben wat we helemaal We, op de the grond clever intrappen. teachers. Wij, de slimme Or you may have a valid leraar. point. Of misschien heb je wel een goed punt. In which case we'll just take the big guns out and say, Elder Tess said this on the 2nd of May. En dan nemen we het grote geweer en dan zeggen wij maar, ouderling Tess zei op 2 mei dit. Now what are you going to do? Wat ga je You've nu been doen? silenced or cancelled. Nu word je tot zwijgen And I beroepen. want us to consider this issue.
je wordt gecanceld eigenlijk. because it En has doordat je all hierover the same nadenkt. characteristics as all these other shakings. Want het heeft dezelfde karakteristieken als alle andere schuddingen. We spoke about the sin and the sinner, We hebben het gehad over de zonde en de zondaar. and that would go to the message and the messenger. En dat gaat naar de boodschap en de boodschapper. We have to be careful about how we handle those things, because it's really about a message, not the messenger per se. Want het gaat niet zozeer om de boodschapper. There are different reasons why people remain in this movement. Er zijn verschillende redenen waarom mensen in deze beweging blijven. Even though they've got emotional, logical or mental objections. Ook al hebben ze er iets op tegen, op mentaal of emotioneel gebied. One of the worst arguments we can use. En ik denk dat een van de slechtste argumenten die we kunnen gebruiken is to say, 𝗷𝗚𝗃𝗃 said this. Is door te zeggen, ouderling Tess zei dit. It's something that we use over and over again. En dat is iets wat we telkens weer opnieuw zeggen. It's not because what she said was correct or incorrect. Het is niet omdat wat ze zei juist of niet juist was. I just want to encourage us. It's just not a good way to behave. Het is gewoon geen goede manier om je te gedragen. Because you fall foul on two issues: understanding and Sophia, wisdom. Want dan faal je op twee dingen: op begrip en wijsheid. This segment of our discussion. Dit segment van onze discussie isn't so much about what Elder Tess has said or hasn't said. Gaat niet zozeer om wat ouderling Tess heeft gezegd of niet heeft gezegd. It's about how we handle or manage the truth. Het gaat om hoe we omgaan met de waarheid. So how do you know what the truth is? Hoe weet je wat de waarheid is? What process do you go to? How do you know what's right and what's wrong? Door welk proces ga je dan heen? Hoe weet je wat goed of fout is? So if you haven't picked up on it, we're talking about the source of your information. Als je het nog niet hebt opgepikt, we praten over de bron van je informatie. And the thing that's in vogue in our movement at the moment. En hetgeen wat er op dit moment in de beweging rondgaat. Is when I share some crazy article. Als ik een of ander gek artikels deel. Someone's going to say, hold on. Dan gaat er dan iemand zeggen, pas op. Oh. Let's check. Laten we het eens eventjes controleren. And my question is. En mijn vraag is. Who checks the checker? Wie controleert de controleur? Because you're going to take me to the media bias website or whatever the correct name is. Want jullie zullen me allemaal naar de media bias website, dus waar you don't trust them. Welke media goed is. En ik ga dan zeggen, ja, ik geloof die helemaal niet. Because I know one of the auditors on there personally, and there's a bad person. Want ik ken iemand van hun auditeuren en dat is echt een slechte persoon. I know how that person treats his wife. Want ik weet hoe diegene zijn vrouw behandelt. And you're going to tell me. En jullie gaan mij vertellen. I don't care. Dat vind ik niet erg. Because Elder Tess said that's our definitive source to define what is a good or a bad source, what's right and wrong. Want ouderling Tess heeft gezegd dat dat onze bron is, waar we kunnen zien of iets een goede of een slechte bron is. And all I want to suggest. En alles wat ik wil voorstellen. Is at the very best. Dat op de beste manier. Is imprecise and blunt. Dat op zijn best gezegd zo'n I'm not saying it's not useful.
niet precies is en blind is. Ik zeg I'm niet not dat het saying we niet, shouldn't be using it, ik zeg niet dat het niet te gebruiken is en dat we het niet moeten gebruiken. but you have to acknowledge it's a blunt tool. Maar je moet er wel, je moet het er wel mee eens zijn dat het een domme I've seen tool is. so many people in the movement use that as a hammer to silence people. Ik heb het zoveel mensen in de beweging zien gebruiken als een hamer om mensen tot stilte te manen. And a simple question that I would ask, because I get cancelled, so I don't ask the question. En een makkelijke vraag die ik zou stellen, want ik word dan gecanceld. Do you know who finances that operation? Do you know the people who are the auditors who make those decisions and the criteria for doing that? Weten jullie wie deze tool financiert en kennen jullie de auditoren die hier aan meewerken? And I think you do a disservice to say, Elder Tess said that's what we'll use, so we'll use it. En ik denk dat het echt niet slim is om te zeggen dat ouderling Tess zei dat we het mogen Because gebruiken. next Dus we year, when gebruiken she het. finds a better tool, Want volgend jaar als ze een betere tool vindt, or she finds out about my friend who's one of the auditors who abuses his wife, of ze komt erachter dat, achter wat mijn vriend doet, dat hij een van die auditoren is en dat what do you think she would zijn say or vrouw do? mishandelt. Wat denk je dat ze dan zal doen of zeggen? It's obvious. She'd say, we'll move on to a better tool. We gaan dan weer naar een betere tool. And where would that leave you? En waar laat dat ons dan zijn? When you see how you have handled people, how you've handled this issue over the intervening period. Als je dan kijkt naar hoe je hiermee om bent gegaan in de tussentijdse periode. I'm not suggesting we go back to the Wild West and everybody can just do what they want without any kind of control. That's not what I'm saying. Ik zeg niet dat we naar het Wilde Westen terug moeten gaan en dat iedereen gewoon maar kan doen wat hij wil. But what I am suggesting is we need to be careful that we don't use tools to destroy people's humanity and their dignity. Maar ik zeg wel dat we geen tools moeten gebruiken om mensen hun menselijkheid en waardigheid af te nemen. And we don't use leaders in the movement or in the cause to do that work for us as a proxy. En we gebruiken ook geen leiders in deze beweging om dat eigenlijk voor ons te doen als een soort plaatsvervanger proxy. If we've learned anything, Als we iets hebben geleerd, when the concept of sifting or to use these tools, the thing that we should have learned als we iets hebben geleerd van het gebruik van zulke tools of het siften, is to become intelligent. is dat we intelligent moeten worden. And most of us, too many of us, have not become intelligent. We don't use these things intelligently. We just have bigger weapons to hit people with. En de meeste van ons, of in ieder geval velen van ons, die zijn niet intelligent geworden, maar gebruiken deze tools gewoon als een soort van wapen om mee te... And I just want to caution everybody that we should be careful how we handle the truth and how we handle one another. En ik wil ons waarschuwen dat we echt oppassen hoe we de waarheid gebruiken en hoe we met elkaar omgaan. Something that I've mentioned before. En iets wat ik eerder al gezegd heb. I was speaking to somebody recently. Ik sprak laatst iemand, pas geleden. And they spoke about Fox News. Ze spraken over Fox News. As, being reliable. Dat betrouwbaar was. And I may be incorrect. En ik kan het mis hebben. But the point I was making to this person is that Fox News is the name of the company. It's not the department at Fox. En ik kan het mis hebben, maar Fox gebruikt de naam van het bedrijf en niet van de
Because the news department at Fox En niet is van de reasonably afdeling. okay. Want het het department of de Just as all the other afdeling ones are van okay. Fox is best oké. Net als dat de andere best oké zijn. Because when we talk about the news, we're not really talking about the news, are we? Want als we het over het nieuws hebben, dan spreken we eigenlijk niet echt over het nieuws. Our problem with journalists, Ons probleem met if we want to use journalisten, that title, als we die titel willen gebruiken, is those who give their opinion is het zij die hun mening about the geven news. over het nieuws. It's not the news itself. Het is niet het nieuws zelf. So our criticism or these media bias websites, what we're actually focusing upon are people's opinions, not the news. Dus waar deze media bias, dus de bias in de media website en ons kritiek over is niet There was an het nieuws, accident. maar over de mening. 5 people died. Er is een ongeluk. 5 mensen zijn dood. What news source would you go to? Welke nieuwsbron ga je It naartoe? wouldn't make any difference, would it? Daar is geen verschil, toch? There is no bias in that. Daar zit geen... The bias comes in trying to figure out why or how 5 people died in that accident. Daar zit niet echt een vooroordeel of een bias in. And it's that subjectivity that Zit- brings in bias. Zit er meer in hoe is dat ongeluk ontstaan en wie is de I want us schuldige? Daar to zit de really always bear bias that in in. mind when we talk about what your news source is, because we don't talk about a news source, or we shouldn't be. Ik wil dat jullie dat in je gedachten houden als we het hebben over nieuwsbronnen, want eigenlijk spreken we helemaal niet over nieuwsbronnen dan. It's more accurate to say, what's your opinion source? Het is eigenlijk veel beter om te zeggen, wat is jouw meningenbron? And if we're not clear on that, En als we het daar I niet think duidelijk we over can do a zijn, disservice to this movement's message. dan kunnen we een slechte dienst bewijzen aan de boodschap van de Does anybody have beweging. any questions or comments, or feel free to disagree? Is er iemand die vragen heeft of commentaar? Voel je vrij om het niet met me eens te zijn. So, in your example with the news, that is just truth as it is, just presenting what happened. But then, So I made the point, Victoria has said, with the news, it's just facts. It's what happened. Dus Victoria zegt, nieuws is gewoon feiten. Dat wat er gebeurd is. then commenters make their opinion piece about what happened. And that is considered the opinion. So a journalist or a commentator will look at that thing that happened, that news, and in their comment, they give a perspective or an opinion. En journalisten kijken daarnaar en in hun verhaal geven ze een bepaald commentaar, een perspectief eigenlijk van hoe zij het zien. And so I want to tie that into the movement. I'm not sure if that's where you were going, but it's just something that came to my mind. So Victoria wants to tie this into the movement, and her point is Victoria wil dit in de beweging, op de beweging projecteren en haar punt is that leaders in the movement say a truth, and then considering the cancel culture, that someone takes that truth and adds their opinion to it. so what can happen is, and does happen, wat dan kan gebeuren en wat is gebeurt, that a leader will make a statement is dat een leider een bepaalde uitspraak doet and members unwittingly or without realizing, en leden, zonder het te beseffen, in thinking that they're sharing the news, denken dat ze het nieuws delen, end up actually giving their opinion on the news. maar
geven eigenlijk hun mening over het nieuws. And that word news is the message, the midnight cry message. En het nieuws is dan natuurlijk eigenlijk de boodschap, de middernachtsroep. Now, it's easy for me to say there's just objective, factual news. Het is heel makkelijk voor mij om te zeggen, er is heel erg objectief, feitelijk nieuws. But it's very difficult not to introduce your own bias into that. Maar het is heel moeilijk om niet je eigen vooroordeel daarin te projecteren. 5 people died in an accident. 5 mensen zijn gestorven in een ongeluk. If I laughed, Als ik lachte, if I smiled, als ik if I had glimlachte, a false hat on, als ik een verkeerde hoed op had, or I was crying, of als ik huilde, all of those expressions would change the news. al deze uiterlijkheden zouden het nieuws veranderen. If we can understand, as Victoria has just expressed, the complexity of this problem, Als we de complexiteit van dit probleem zouden begrijpen, zoals Victoria net heeft uitgelegd, as a minimum, we should have more grace, not only upon ourselves, but upon one another. dan zouden we tenminste meer genade moeten hebben, medelijden met anderen en onszelf. Just want to add one more point. Ik wil nog 1 punt toevoegen. So, a combination of Victoria's comment and my manipulating what she said. Een commentaar op wat Victoria heeft gezegd en eigenlijk hoe ik het She dan spoke manipuleer. about a leader giving the news and then we interpreting what that meant. Ze sprak erover hoe een leider het nieuws bracht en hoe wij dat dan interpreteren. But you've got to know that the news that the leader gave is not news. Maar we moeten weten dat het nieuws dat de leider gaf geen nieuws is. The news is Russia invaded Ukraine. Het Or nieuws attacked it. is Rusland is Oekraïne. Heeft When we Oekraïne talk about aangevallen. it, when that leader speaks about it, Maar als de leider erover spreekt, they're not giving news. dan geven ze geen nieuws. They're telling you what that means, Ze vertellen je wat het betekent. which means they're giving an opinion. Dat betekent dat ze een mening geven. And then we're going to take that and we say, teach the same message as the leader did. En dan zeggen wij, vertel dezelfde boodschap als dat de leider heeft gedaan. And then we're going to superimpose our opinion on top of that. En dan leggen wij onze mening daar nog bovenop. And you can quickly see that we can get into a mess. En dan kun je snel zien dat we echt in een rommel terechtkomen. Because how do you know that leader's opinion of the war in Ukraine is even correct? Want hoe weet je eigenlijk dat de mening van je leider over de oorlog in Oekraïne juist is? It's all based upon somebody's understanding or interpretation of the Bible. Het is allemaal gebaseerd op iemands interpretatie of Which mening over de 99% Bijbel. of Christianity would never agree with. Waar 99% van het christendom het niet mee eens zal zijn. Victoria. So isn't that where methodology comes in? So this is about methodology. Dus dit gaat, Victoria zegt dus dit gaat om So the methodologie. simple answer is yes. Het eenvoudige antwoord. Well, Is I ja. guess that's my thought was like, isn't that how we figure out what is truth? Because if you have the correct methodology, then it should lead you to the truth. So Victoria said, that's what we do. Victoria zegt, dat is wat wij doen. And if you use the correct methodology, it should bring you to the truth. En als je de juiste methode gebruikt, dan brengt het je tot de waarheid. The simple answer is yes. Het makkelijke antwoord is ja. I don't know if you've tried it before. Ik weet niet of je het al geprobeerd hebt. I have, Ik heb het gedaan. and I hope you have. En ik hoop dat jullie het hebben gedaan. In my experience, methodology is more of an art than a science.
In mijn ervaring is methodologie meer, It's not like meer kunst dan wetenschap. addition, subtraction. Het is niet Although that's how we portray it. een plus of een minsom, hoewel dat is hoe we het Because if it was voorstellen. that simple, why just say, here's Miller's rules, go forth and prosper. Want we zeggen, nou gebruik Miller's regels. Nou ja, ga vooruit en wees And it's not welvarend. that you don't understand English. Most people are clueless of what you do with those rules and how you begin to apply them. Want behalve als je geen Engels begrijpt, de meeste mensen hebben wel een idee over hoe je die regels So moet I agree gebruiken. with you. It's about using the correct methodology. Maar ik ben het wel met je eens dat je de juiste methode moet gebruiken. But I, for one, am a work in progress when it comes to that. Maar ik vind dat nog steeds een werk in uitvoering. Als het Would it scare you over gaat. to think that, I'll say me, could be teaching you something for 5 years based upon rock solid methodology? Zou het je bang maken als, we zeggen maar ik, je 5 jaar lang iets geleerd hebt op rotsvaste You all methodologie. buy into it. Jullie geloven dat allemaal. And I said, oh, by the way, En dan zeg ik, oh ja, trouwens, my methodology hasn't changed. mijn methodologie is niet veranderd. I haven't got some super new understanding of rule 7. Ik heb niet een heel nieuw begrip van regel 7. But everything that I taught you over the last 5 years, 10 years, 15 years, actually is wrong. I want to teach you something else. Maar hetgene wat ik je de laatste 15 jaar heb geleerd, is eigenlijk fout. Ik wil je iets anders leren. What do you do now? Wat doe je dan? Literally, what do you do now? This is not a make-up story. This is the real life. Dit is niet een verzonnen verhaal. What did you Dit do, is Samira? waarheid. Wat doe je dan? What do you do when I did that to you? Wat doe je dan als ik dat jou aandoe? Okay. That's honestly what you did, of course. Dat is zeker wat je gedaan hebt. Eerlijk. So there's an Waar? English word. I don't know if it's what the American translation is. Er is een Engels woord. Ik weet niet wat de Amerikaanse vertaling daarvan is. That's bonkers. Dat is And you all did bonkers. it. En jullie hebben het allemaal gedaan. I was talking about Sunday law for a long time. Ik praatte al lang over de zondagswet. 𝗿𝗏𝗴𝗃 said, I'll use their methodology, En ouderling Tess zei, ik gebruik hun methodologie. weaponize it, Ik maak er een wapen van. consolidate and strengthen it, Ik consolideer en maak het because sterker. I'm better than them. Want ik doe het beter dan zij. And by the way, it's not Sunday law, it's equality. Oh ja, en trouwens, het is geen zondagswet, het is gelijkheid. And I say, oh yeah, of course. En ik zeg, oh ja, natuurlijk. Same methodology, but we'll just swap it to equality. It's all good. We're all friends. Zelfde methode, maar ja, we gaan veranderen het gewoon naar gelijkheid. And you accept Allemaal it, vrienden. hook, line and sinker. En jullie hebben het gewoon geaccepteerd. Let's go back to the salmon model. Explain yourselves, Leg het maar eens uit. because I can't. Want ik kan het niet. Victoria, you had your hand up? Okay, fair. Well, we're relatively new in the movement. You're saved from all that damage that I did. Hij was redelijk nieuw in de beweging. En Parminder zegt, je bent Just- gered just to share my tegen joke. alle No, because I'm smiling schade because die ik heb I have aangebracht. reviewed many of the old ones. And the Sunday law, there are some that Sunday law is still the 𝗃𝗶𝗴𝗲𝗃 Sunday Sabbath issue. So Phil has said, even though he's relatively new in the movement, En hoewel deze persoon relatief nieuw in de he's beweging watched is, plenty of my presentations and others that talk about the Sunday law as the great test.
heeft hij genoeg presentaties gezien over de zondagswet die gebracht wordt als de test. And also the other one is the 45th president, the last president. oh, the other one is the last president study, Donald Trump. En de andere is de studie naar de laatste Which is president still good, by the way. Donald Trump. Right. Die nog steeds goed is trouwens. So, since I don't know enough, I don't discard them. So even because Phil doesn't know enough, he doesn't discard those studies. En zelfs al weet hij niet genoeg ervan, He keeps them hidden in a closet in the back of his mind. dan nog gooit hij ze niet weg. Hij houdt ze in, in zijn The best achterhoofd. place to keep trash. Dat is de beste plek om afval te bewaren. My experience so far has been with more studies, with more analyzing, answer will come. So We don't discard them. so with more study, with more analyzing, what will come? Maar met meer Answers will studie come. en meer analyseren zullen de antwoorden komen. Okay, so I just want to give another perspective. Ik wil nog een ander perspectief geven. All these folks, Al deze mensen, they all spun this story about, I think they're called Levites or something. die iets zeiden over de Levieten. And I said, I don't see any Levites anywhere. En ik zei, ik zie helemaal geen Levieten, nergens. And I'm using the same methodology as everyone else does. En ik gebruik dezelfde methode als iedereen, als alle And anderen. you know what people said to me? En weet je wat de mensen tegen me zeiden? They didn't say, oh, we'll put it in the closet, back out the way, or whatever. Ze zeiden niet, ik onthoud dat gewoon in mijn achterhoofd. I got cancelled. Ik werd gecanceld. I did. Ja, dat werd ik echt. It's taken me a year to get some credibility, some traction going. Het heeft me een jaar gekost om een beetje geloofwaardigheid op te bouwen. I had to fight against the system Ik moest echt vechten tegen het systeem. because I challenged authority. Want ik heb de autoriteit So I just uitgedaagd. wanted you to let you know it's not easy. Ik wil je laten weten, dat is niet eenvoudig. Even I get cancelled Zelfs ik word gecanceld. in proxy. Ehm, Samaria, you had your hand up? No. Emmanuel? I accept them because I'm using the same methodology to accept them. So Emmanuel said he accepts them because he's using the same methodology. Emmanuel zegt, hij accepteert het omdat hij And I dezelfde like that methodologie gebruikt. Because Ik I vind keep het on changing fijn. my answers on the same methodology, Want ik blijf mijn antwoorden steeds veranderen op which I think is the vanwege definition of dezelfde insanity or methode. something. En ik denk dat dat de definitie van Kathy? gekheid is. So Gek zijn is. if when Tess came along and said, you know, this Sunday law is not the issue, it's equality. So when Elder Tess came along and said the test is equality, not the Sunday law, Toen ouderling Tess langskwam en zei de test is gelijkheid en niet de zondagswet. We accepted it and said, okay, I'll go along. and I accept it and I said, sounds good to me, I'll go along. En ik heb het geaccepteerd en ik zei oké, daar ga ik mee in mee. So I'm getting attacked now. I said, like, why am I picking on you folks when I do the same thing? En ik word nu aangevallen, want ik zeg waarom And geef je ons de I schuld terwijl hij completely agree hetzelfde with what doet. you've just said. En ik ben het helemaal eens met wat je net zei. If I use the word hypocrisy, my hypocrisy is worse than yours. En het is waar, mijn hypocrisie is erger dan die van jullie. Although it's not hypocrisy. Hoewel het geen hypocrisie Maybe we is. might call it grace Misschien noemen we het genade or humility.
of nederigheid. We could, however we want to see it, without putting a moral compass on it, Hoe we het ook willen zien, zonder er een morele kompas op te leggen. I hope that me, Ik hoop dat ik, that I'm willing to go where the truth leads. dat ik bereid ben te gaan And waar de even though when I waarheid talk about you, I leidt. put it in a negative perspective, En ook al heb ik het over jullie gehad en in een negatief perspectief gezet. what I really want to do is to make you think about why you do what you do. Is dat ik eigenlijk wil dat jullie nadenken over waarom je doet wat je doet. Because like 𝗏, I have those closets in the back of my mind. Want net zoals veel heb ik ook in mijn achterhoofd van alles zitten. I've always had them. Ik heb dat altijd al gehad. And it can take me years before either I work out what the problem is, En het kan jaren duren voordat ik and then I'm erachter brave kom enough wat het probleem to is. put my head above the parapet and be willing to get attacked. En dan ben ik stoer genoeg of dapper genoeg om mijn hoofd Not because I boven het know maaiveld the uit te truth, steken. but because I feel convicted enough to share my thoughts and ideas. En dat is vooral omdat ik dan voldoende overtuigd ben om mijn gedachten te delen. I've made this point several times, but I don't think I've made it strong enough that people get this point that I'm about to make. Ik denk dat ik dit punt al heel vaak heb gemaakt, maar ik denk dat ik het nog nooit sterk genoeg heb verteld. Dat mensen het ook echt snappen wat ik bedoel. If we were to say that 𝗷𝗃𝗃𝗲𝗃 is the messenger, Als wij zeggen dat ouderling Tess de boodschapper is, without talking about numbers, not talking about numbers, zonder dat we praten over getallen, if you're willing to accept that, als we daartoe bereid zijn dat te accepteren, then you should be willing to say that Elder Jeff was also the messenger. dan moeten we ook bereid zijn te zeggen dat ouderling Jeff de boodschapper was. And if you're willing to see that, En als je daartoe bereid bent dat te zien, then you would know that I am not the messenger. dan zou je weten dat ik niet de boodschapper I ben. never have been. En dat ik dat nooit geweest ben. Because our concept of how we understand and view those angels, or how we view leadership or teachers, Want hoe wij de engelen zien, ons concept van hoe we de engelen zien, of de leiders, of de I think it boodschappers, needs some adjustment. dat heeft wat aanpassing nodig. It takes some time for us to get used to the idea that we need to view people differently to understand what their work is and their role. Er is tijd voor nodig om te begrijpen wat het werk en de rol van mensen is. So the very point that Kathy brings up Dus het punt dat 𝗂𝗃𝗃𝗃 is, nee, I'm going to say, brengt, proof is, zoals ik het zeg, that I'm in the bewijs same place as you are. dat ik op hetzelfde punt sta als waar jullie staan. That I'm confronted with these truths, Dat ik geconfronteerd word met deze waarheden. that like each of you, Dat net als jullie allemaal, like 𝗏 said, zoals 𝗏𝗶𝗃𝗏𝗃 zei, I have some questions which I don't understand. ik heb wat vragen die ik niet begrijp. Using my limited understanding of methodology, what I'm hearing sounds good. En als ik mijn gelimiteerde begrip van de methodiek gebruik, And dan because I klinkt het wel have goed. a fear or self-doubt about my opinion, Want dat ik een angst heb of in ieder geval een twijfel aan mezelf over I'm mijn willing to mening, put it aside zet ik het even aan de kant. in that box Ben ik at the back of bereid my het mind aan and de let kant te things zetten develop. in dat doosje, dat laadje achter in mijn hoofd. En And give dingen myself an opportunity to familiarize myself with the truth.
dingen zich te laten ontwikkelen, zodat ik tijd heb om meer bekend te raken met de So all of that is waarheid die zich true. ontwikkelt. Dus alles van dat is And I waar. think that's partly about what's going on here. Ik denk dat dat ook deels is wat er hier gebeurt. But there's another element to all of this. Maar er is nog een element wat hier aan meewerkt. I don't like women with short hair. Ik hou niet van vrouwen met kort haar. I find it unattractive. Ik vind dat niet aantrekkelijk. I don't understand the point that they're trying to make. Ik begrijp niet het punt dat ze proberen te maken. And I think it's wrong, the track that we've gone down. En ik denk dat het fout is, de weg die we nu gegaan I'm zijn. too scared to say it, Ik ben veel te bang om dat te zeggen, but I feel it. maar ik voel het. And as Alison said, I've got nowhere else to go. En zoals Alison het zei, ik heb nergens anders om naartoe te So I gaan. just don't say anything. Dus ik zeg gewoon helemaal niks. But every time I look at all of these women with short hair, it just rubs me up the wrong way. Maar elke keer als ik naar al die vrouwen kijk met kort haar, dan ga ik de hele verkeerde kant op. It's that class of people that I want us to think about. Het is die klasse, die groep mensen waarover ik wil addition- dat we nadenken. Samen met That we still may have some concepts not straightened out properly yet. dat we nog wat concepten hebben die we nog niet goed opgelost hebben. Aaron said something that I think is important. Aaron heeft iets gezegd waarvan ik denk dat het belangrijk is. He marked 2021. Hij heeft 2021 said, gemarkeerd. What's that marker? Ik zei, wat is dat dan, die marker? So he said radical feminism, same-sex marriage, Radicaal feminisme en het and homohuwelijk. I've already forgotten the point that I want to make, so hopefully I remember it. Give me some other markers here. Wat zijn nog meer markers hier? Okay, so this is the formalization. Dit is de formalisatie van de boodschap. And when you say the formalization is this way, Mark, what line would that be on? What En group of people? als je zegt, dit is de formalisatie van de boodschap, op welke lijn zitten we dan? Welke groep mensen? 1 second. You don't? You don't know? The 140, some people gave different answers. Er zijn verschillende antwoorden gegeven. So someone said 144,000. Iemand zei de 144.000. Someone said 144,000. Iemand zei de 144.000. So someone said it's the 144,000 and someone said the priest as well. Iemand zegt de 144.000 en de ander zegt ook van de priesters. So is the end of the line the same as the formalization? Whatever we're going to talk about is this year. Waar we het ook over gaan hebben, dat gaat over dit jaar. When it comes to the priest, it can't be a formalization and the end of a line, can it? Als we het over de priesters hebben, dan kan het toch niet de formalisatie zijn en het einde van de lijn. So you said yes. Dus je zegt ja. Okay, so I'm confused now. Oké, ik ben nu in de war, Because I'm ignorant. So want ik ben onwetend. Samaria said it's also Panium. Er wordt ook gezegd, het is ook Penium. Aaron. So Samaria and Victoria are both correct. Okay, so they're both correct. Aaron zegt dat beide het juist Two hebben. dates in 2021. So there are 2 dates in 2021. Er zijn namelijk 2 One of them is data the in 2021. formalization on the line of the priest, 2021.
Okay, so our problem here is that 2021 is not a good marker. There's 2 events then. Ons probleem is dus dat 2021 misschien geen goede wegmarkering is, want er zijn 2 So it'd be gebeurtenissen. 2021A and 2021B. Dus eigenlijk is het 2021 A en B. Okay, so we can't do what we're doing here. It's not that straightforward. That's the point that we've come to. We kunnen niet doen wat we hier nu doen, want het is niet zo makkelijk. Dat is waar we erop uit zijn gekomen. Having come this far, Nu we zo ver zijn gekomen, whether it's the formalization or the end of the line of het nou de formalisatie is of het einde van de lijn for the priests, voor de priesters, or the formalization for the 144,000, of de formalisatie voor de 144.000. this is a significant event and things begin to change after that. Het is een significante gebeurtenis en dingen beginnen te veranderen daarna. Alison. Wasn't race part of it as well, that time period? So the question is race a component of this issue here? De vraag is ras ook een So deel van Alison het has probleem asked, hier? is race to do with this history? And I don't remember. En ik weet niet of ras met deze geschiedenis ook te maken had. Unless someone has an answer to that. Heeft iemand een antwoord daarop? Okay, so I'm not sure and other people here aren't either. Andere mensen zijn het ook niet, zijn er ook niet zeker van. Gloria. I just want to add, we studied with Elaine that 2021 is also the death of the priest and the resurrection of the image of the priest that you gave in the Portugal studies. I did that? Yeah. Okay, it must be good then. What do you want me to write? Priest and then IP. Okay, so there's something about the priests and the image of the priests. Er is ook iets over de That was a priesters significant truth en because I said it. het Which I beeld can't van de remember. priesters. En dat is een significante waarheid, want ik heb het gezegd, maar ik kan het me So niet if we got to the formalization, Als we komen tot de formalisatie, can we have significant problems with the message En at we that hebben- stage? significante problemen met de boodschap in dat stadium. Yes, Jackie? Yeah, I believe so. So Jackie says yes. Jackie zegt ja. Anyone else? Because if you'd asked me, I would have said no chance. Als mij zou vragen, zou ik gezegd hebben, geen kans. It seems a bit Zeker late niet. to repackage the truth or unlearn something and learn something new at this late stage. Ik zou zeggen, het is een beetje laat om op dit moment nog de waarheid weer anders in te pakken of iets nieuws te It's still leren. progressive even after that, Jackie says. Maar Jackie zegt, het is nog steeds progressief, ook daarna. Any other thoughts? Nog andere Aaron. gedachten? So what you're tested on is meant to be the formalization. So Aaron says when you say meant to be, you mean we are or we're meant to be? So just in any repeating pattern, what you're tested on the last time is meant to be the formalization, the previous. You have to say that. I didn't understand what you're talking about. It's my ignorance. In theory, you're always tested on the formalization. Okay, so in theory, you're tested on the formalization. Dus in theorie word je altijd getest op basis van de formalisatie. Why did you say in theory? Waarom I zeg je mean, in you are or theorie? you're not, or it's, I don't know what you Je mean wordt in het toch- theory. Of je wordt niet. Ik snap niet wat je bedoelt met That's in what we theorie. teach. Okay, so we teach
That you're tested on the formalization. Dus, Oké, hij bedoelt, wij leren dat we worden We teach that you're tested on the getest op de formalization. formalisatie. Is that what you just said? Is dat So, wat je net I gezegd have a hebt? question then. Dan heb ik nog een vraag. When you say we're tested on the formalization, Als je zegt, we worden getest op de formalisatie, do you mean at the formalization? bedoel je dan ten tijde van de formalisatie? Aaron said no. Nee. Do you mean that we're tested on the issue at the formalization? We're tested on these topics. Is that what you mean? Yes. Bedoel je dan dat we getest worden op het onderwerp van Okay, de so we get to a formalisatie? formalization. Ja, dat is wat Aaron bedoelt. Dus we komen tot een formalisatie. Some truth comes to the surface. Er komt een waarheid boven tafel. And we're tested on it. En daar worden we op getest. Okay, and carry on with the point you're making. Ga door met het punt waar je... So wat je aan we het maken bent. teach. Wij leren. You can't change things after the formalization. So, based upon that logic, Gebaseerd op deze logica, that at the formalization, dat bij de formalisatie some information comes to light, er informatie aan het licht which we're komt, tested upon, waar we op getest worden. and based upon that logic, En gebaseerd op die logica it can't change. Is that what you said? kan het niet veranderen. Aaron said it can't change. En Aaron zegt, het kan het And niet the only reason veranderen. things can't change, En de enige reden waarom het niet kan veranderen, in theory, in theorie, is because they're correct. is omdat het juist is. Otherwise, they'd be changeable. Anders zou het nog te veranderen zijn. Within that dispensation, it's a repeat. So, I'm just going to just say I didn't understand what Aaron said. Ik ga gewoon zeggen dat ik niet begrepen heb wat Aaron gezegd heeft. Unless you said something significant that I missed. don't worry. Behalve als je iets significants hebt gezegd wat ik That was gemist heb. like just waffling. We call that in England. So Dat was if you're weer tested iets- on this thing at the formalization, In het Engels gezegd. We worden getest op de formalisatie. are you tested before the formalization? So was a increase of knowledge? What happens at the increase of knowledge? Some truth comes out Wat gebeurt er bij de toename van kennis? Er komt een waarheid boven and you're tafel. tested on that, presumably. Word je daar ook op getest? Denk ik. Well, if an increase of knowledge comes, you have to accept it or not accept it. It means it's a test. Als er een toename van kennis komt, dan moet je het accepteren of niet. Dus het is een soort van test. So Aaron agreed with that. Aaron is het daarmee eens. Is that truth subject to change? Is die waarheid onderhevig aan verandering? Okay, so Aaron's going to say no, Aaron zegt nee. because it's in the wording, it says knowledge. Want in het woord zegt het al, kennis. Which in an English dictionary means truth, En in een Engels woordenboek betekent dat waarheid. not really. Niet echt. So at the increase of knowledge, there's no mistake, Bij de toename van kennis is er geen fout. but there's more information to come. Maar er is nog meer informatie die moet komen. But that doesn't make it wrong. Maar dat maakt het nog niet fout. Aaron didn't say this, so this is a question. Aaron heeft het niet gezegd en dit is een vraag. Increase of knowledge, a truth comes out, you're tested on it, and it's the truth. Toename van kennis, er komt waarheid boven tafel en je wordt getest op deze waarheid. But it's not properly developed yet. Maar het is nog niet helemaal goed ontwikkeld, die Is that waarheid. correct? Is dat waar? Is So dat goed? everybody has either said yes or they've not objected. Iedereen zegt ja, of in ieder geval zijn ze het er niet mee oneens. So the formalization Dus de formalisatie is not an increase of knowledge, it's a completion of knowledge, if I can perhaps put it that way.
is niet een toename aan kennis, maar het volledig worden van de This is a kennis. question. Compleet worden. The knowledge is now complete, De kennis is nu compleet. which means it can't be different, Dat betekent dat het niet meer anders kan worden. but there's added information now which consolidates or makes the thing whole. Because it's Maar er wordt formalized. informatie aan toegevoegd waardoor het nu volledig wordt. and you tested on it and it has to be the truth. En je wordt erop getest en het moet de waarheid zijn. Okay, any comments? Victoria, you have a comment? Zijn er nog commentaren? Victoria, je hebt Go ahead. een commentaar. Because there isn't any information that has been unsealed. So Victoria says it's based upon what we know Victoria zegt het is gebaseerd op wat we weten. because there's nothing new unsealed. Want er is niets nieuws ontzegeld. So after the formalization, can something more be unsealed? Dus na de formalisatie kan er dan nog meer ontzegeld worden. What's the waymark that comes after the formalization? Dus de wegmarkering die na de formalisatie komt. On the generic line, what would come after formalization? So can I just call it the end? Or is it not the end? Yeah? You said close of probation? Wat So dat that- komt is er, that kan the ik end het of het the einde line? noemen? Kan ik het, je zegt einde der genadetijd. Einde van de lijn. Okay. I don't want to call it second advent. Ik wil het geen Do we agree there's komen. 5 lines, 5 waymarks on the line? Tell me which number formalization is. Vertel me eens welke de formalisering van de boodschap is. Formalization is none of them. Dus geen van hen. Okay, so tell me where formalization would go. So it would be Vertel me dan waar de formalisering komt. one dispensation. So the repeating pattern, there will be two rows, yes. And then the second line is the formalization. Zo, Parminder zet 2 streepjes neer en de tweede is de formalisatie. So this is the end. En dit is het einde. Okay. Anybody got any thought, comment? Iemand nog Aaron. commentaar daarop? So strictly speaking, it's not the end, it's the test. Okay, so we're going to call it the test. Dus eigenlijk And wil what ik happens niet het after that? einde noemen, maar de test. En wat gebeurt er daarna? Hence the repeating pattern, Okay, but does the line never end? not until the literal second advent. Because that's that one. If you want, I don't. No, because then you go Het into zou niet eindigen tot de letterlijke tweede komst van de Heeren. Dat is dan die. all the way to the second, real second Even. advent, Sure. still getting repeating patterns there. But if you've got repeating patterns, that means it's a repeat of something that's already ended. Or it's No, that's why. in- We hebben patronen die zich herhalen. okay. So if I wanted to repeat this here, Als ik dit wil yeah, you herhalen can't call hier, this the beginning then. I can call this the beginning, but I can't call that the end. No, you don't call it the beginning, you call it the You antecedent. said I could. No, you can't. I think so. I just said, could you call that the beginning? You said yes. It's all been recorded. het is moeilijk Okay, te so we had verstaan, a- de discussie I'm sorry for our die online begint. people here. Parminder biedt zijn excuses aan voor de mensen die online meekijken. We just want to call that the test, We willen het gewoon de test but we noemen. don't want to call it the end of something. We willen het niet het einde noemen. And we don't want to call that the beginning of something, even though it repeats. En we willen dit ook niet het begin noemen, ook al herhaalt het zich. If you call it the beginning of the repeat, that particular repeating pattern, and the end of that particular repeating pattern. But then you can't say nothing happens after it because it's the end. That's the problem with calling it the end. You have to, can't say nothing happens after it. So Aaron says, if we call this the end, we can't because something happens after that. Aaron zegt dat we niet het einde kunnen noemen, want er gebeurt weer iets daarna. And that's why we couldn't call this the beginning because Okay. something happened before that. So it wasn't the beginning.
En we kunnen het ook niet het begin noemen, omdat er al iets daarvoor is begonnen. Have to explain that whole concept. So Aaron says you can do it if you explain it. En Aaron zegt, je kan het niet doen als je dat zo So uitlegt. I'll explain it. Dus ik leg het wel I don't want uit. to talk about a repeating pattern. Ik wil niet over herhalende patronen. And I don't want to talk about what happened before, En ik wil het er niet over hebben wat er ervoor gebeurde. even though I knew that it did and it will. Alhoewel ik wist dat het wel zo was en nog steeds zo zal Why can't I just call that the beginning of this dispensation and the end of this dispensation? We kunnen het begin van deze dispensatie en het einde van deze dispensatie noemen. So I win eventually. Ik It's the end. win aan het eind. Het is And het the one einde. that comes just before the end En is the degene die formalization. vlak voor het einde komt, is de formalisatie. Formalisering. Now you're not going to put some more waymarks in there for me, are you? Je gaat toch niet Is er nog nog meer een minimum- wegmarkeringen hier erin zetten, toch? If there's not going to be any more waymarks, Aaron said you En can't have any more unsealing after that. je kan daarna niet nog meer ontzegeling hebben daarna. And Victoria said, of course you Want er zijn can. niet meer wegmarkeringen. En Victoria zei, natuurlijk kan je dat wel hebben. I'm confused. Dus ik ben een beetje verward. Aaron, Both right. Aaron. as always, the methodology teaches that everybody's correct. Zoals altijd leert de methodologie dat iedereen het juist heeft. Because Want Someone taught me. It depends. okay, so it depends. het hangt ervan af. Now you know why I have this problem with this methodology stuff. Nu weten jullie waarom ik het probleem heb met deze methodologie dingen. If no one can explain it to me, let someone else. Explain, Aaron. It depends upon what. Leg het eens uit, Aaron. Het hangt af van wat? This is what I was trying to explain earlier, and you just called it waffling. So Aaron tried to explain something and I cancelled him. Aaron probeerde iets uit te leggen en ik heb hem gecanceld. Because in the first repeating pattern, we say King of the South is dead. Want in So de, Aaron says in the first repeating pattern, we say the king of the south is dead. in de eerste repeterende The formalization. patroon zeiden we de koning van het zuiden is dood. Bij de I don't know what you're talking formalisering. about, by the way. Jackie doesn't either. We're, Future. and in the future, En in repeating de pattern. in the toekomst, future repeating pattern, in een herhalend patroon in de We toekomst, say, the King of the South is going to resurrect. It's it's going to resurrect and then die its final death. zeggen we dat de koning van het zuiden so weer opstaat en dan Aaron just told me something. I don't understand what he's saying, but because I don't understand the Dan point weer that you're doodgaat. making. Sorry. ik begrijp het punt niet dat je hem sorry. Formalization, it was correct. The King of the South died. Is that like one that was that back here somewhere? Yeah, 1996, Time of Year magazine. There was one here, the king of the south died. Dus er was in 1996 een formalisering, daarin staat de koning van het zuiden is dood. That was wrong. Let me make, if I understand what Aaron is saying, he's saying this. Als ik het goed begrijp wat Aaron zegt, dan zegt hij dit. There was a dispensation back in the day. Er was een dispensatie toen. So this is a dispensation and there's a formalization here. Er is een dispensatie en dus hier een formalisering. And something happened then. En er gebeurde toen iets. And whatever happened then, En wat er toen gebeurde, in a future dispensation, something different can happen. in een toekomstige dispensatie kan er iets anders gebeuren. Is that what you're saying? Is dat wat je zegt? He said yes. Ja, dat is wat ik zei. So I agree with that. Dus daar ben ik het mee eens. But Maar I could be wrong. ik kan het fout hebben. I'm not going to different dispensations or repeating patterns. Ik ga niet naar verschillende dispensaties of naar
herhalende patronen. I'm in a single line, Ik ben in één lijn. which is a single dispensation. En dat is een En- enkele dispensatie. I could be wrong in my methodology, and I'm willing to accept it wrong, but you can cut everything out. En ik kan het fout hebben in mijn methodologie, maar You can get lines and you can cut them. je kan lijnen hebben en er dan gewoon And then when knippen. you cut them and put them underneath each other, you get these repeating patterns. But on als je- their own, they stand. En als je ze knipt en onder elkaar zet, dan krijg je van die herhalende patronen. Maar ze staan al op zichzelf. Because in this line, there's no repeat. Want in deze lijn zit er geen herhaling. If I did this and I cut that and put that underneath, I can get repeats. I get that. Maar als ik deze knip en hem eronder zet, dan Unless snap I'm ik het, ja. missing something fundamental, which I could be. Of dat ik iets fundamenteels niet snap. Dat kan. I'm missing one point. Ik mis 1 punt. 2021 is the formalization. 2021 is de formalisering. 21 is the formalization. Then the next waymark is the Sunday law test. So this is the Sunday law. Dan is dit de zondagswet of de test 144,000. voor de On any 144.000. particular line, wherever the name is. Op elke lijn, wat de naam ook is. When I fractalize this, Als ik dit een fractaal maak, 2 more waymarks in between 21 and Sunday law. so that's why I asked ages ago, we're going to do this. Can't do that the way you've drawn it. That's why we said no. But you can do it when you use a fractal, which is a different line. And so that's why. I'll leave it there for now. Okay, Aaron zegt dat je So, nog 2 wegmarkeringen ertussen we kan can zetten. Dan kun je iets fractalize zo this doen. and we can maar get dan two moet je hem waymarks, eronder but not the zetten, way I'm fractaal drawing van it, maken. because it's the way I've done it is wrong. Can someone put your hand up if you know, in the last 10 minutes, you know what we're talking about? Put your hand up if you know what we're talking about. Steek je hand maar op This als je weet waar we het over hebben fractalizing and what gehad you can die and laatste can't 10 do, minuten. how lines work. So about, half the people know. Put your hands up if you don't understand what's going on. De helft van de mensen weet het. De andere helft, Okay, steek je hand maar op als je het niet me weet. and my merry band of conspirators don't actually understand what's going on. Ik en nog een paar anderen hebben geen idee meer van wat er nou gebeurt. I do and I don't understand. You can't just say, yeah, I completely understand, or no, I don't understand. I do understand some, and I don't know. So Susan said the problem is I have bad questions. Susan Which I zegt, think het is probleem true. is dat ik foute vragen heb. En ik denk dat dat waar is. Okay. So let me just get this clear then, so it's clear in my mind. After the Laat me het formalization, even duidelijk maken, zodat het duidelijk is in mijn which hoofd. is Na de formalisering, a truth that is open to change or not open to change. een waarheid die ofwel open is om te veranderen of niet. So it's open to change. So we're going to be tested on something that may not even be correct. Yes. Dus we worden getest op iets wat wellicht niet waar is. Just as Niet juist is. a simple question: what's the point of being tested on something that you don't even know is truth? Wat is het punt van getest worden op iets waarvan je niet eens zeker weet dat het de waarheid is? So Gloria says there's no change. Just add some extra bits in, but there's no change. Gloria zegt, het wordt niet veranderd. Er worden wat stukjes aan toegevoegd. Not only dispensation, but in the context of what's being studied. So in that context, in that dispensation, in my mind, as far as I know, it is truth for that time. Okay, so Phil says it's truth for that time, and it's Phil subject to change. Het is waarheid voor Yes, that's die why I tijd said to en our earlier kan veranderen. discussion about keeping things in the back of my mind, because it could be truth for that time, for that knowledge,
when more light comes. That's my question. If it's truth for 2021, Dat is mijn vraag. Als het waarheid is voor 2021, you say it might not be the truth for 2023. is het misschien niet de Before waarheid the voor Sunday, it might not be true 2023. now. Misschien is het geen waarheid meer. It's more light developed for that truth. Like, for example, the last president. The last president isn't here. The last president is down there. Right, and it was true for that Bijvoorbeeld, time. The point I want to make is, this discussion is not about that time, it's about this time. It's this dispensation. Can we say in this dispensation, mijn punt is, kunnen we at the zeggen, van formalization, deze dispensatie, bij de which is this formalisering, subject here, dat dit there's onderwerp hier something wrong is, here that needs adjusting Is er before dan- you get to the Sunday law. is er dan nog iets wat That's aangepast what moet my worden question voordat je was. bij de zondagswet komt? It's Is, not dat is about mijn vraag. after the Sunday law and before the Sunday law. Het is And niet voor of na de some zondagswet. people think can't be, and some people saying, of course it can be. Sommigen zeggen nee, dat kan niet. En sommigen zeggen ja, natuurlijk kan dat wel veranderen. And we've run out of time. En we hebben geen tijd meer. So, for everybody online, we're going to Iedereen carry this online. discussion through the rest of our day, and you're going to miss out. You should have got your tickets and come. Iedereen online. We gaan hier natuurlijk nog mee door met deze discussie. Jullie gaan het allemaal missen. Jullie hadden tickets moeten kopen. And om before we heen te leave, we're komen. going to, Aaron just wants to make a point because it's an important thing that we need to clarify before we end. Somebody predicted a Sunday law. En in Aaron wil nog 2014. iets zeggen. Were they right or wrong? So, someone in this dispensation back here, Iemand in deze dispensatie hier. what date would that be? That would be 9/11. Welke datum So that zou would be dat zijn? 2001, and that would Dat be, is- Dit is 2001 2014. that would be 2014, en dit is and that would 2014. be 12. So someone back here in En iemand 12 hier in 2012 said that there's going Right. to be a Sunday law in 2014. dat er een zondagswet in 2014 zou zijn. And your point is? Were they right or Aaron said the point is, were they right or wrong? En het punt is, had hij het juist of onjuist? And my response to Aaron's question En mijn antwoord op Aaron's vraag is this. is zo. From 12 to 14, Van 2012 tot 2014, from the formalization, and I know you don't like it, I'm going to say to the end, van de formalisatie, en ik weet dat je het niet leuk vindt, tot there was het no einde development or change of the message. It was fixed. was er geen verandering van de boodschap. Het was And the only point, vast. and I could be wrong on this because I think people are saying that I'm wrong, which is fine. En ik kan het fout hebben, want ik denk dat mensen zeggen dat ik het fout heb en dat is oké. I don't care what happens afterwards Ik vind het niet erg wat er daarna nog gebeurt, because I've come to the end. want ik ben tot het einde gekomen. And I know for a fact that from the formalization to the end, there was no development, no change in the message. It was fixed. En ik weet als een feit dat vanaf de formalisering tot aan het einde, tot de test, And was my er geen question verandering in de is, boodschap. Het was vast. from 2021 En mijn vraag is van the Sunday law. 2021 tot de zondagswet. that's what I've got here, Dat is wat ik hier the heb. test, the Sunday law, the end, it's the same thing, I think. De test, de zondagswet, het einde. Het is hetzelfde, denk ik. It's the same as this pattern. Hetzelfde als dit patroon. Do we have an opportunity to say, we're going to change something? Hebben we dan nog de mogelijkheid om te zeggen, nou, we gaan er iets aan veranderen? That's my question. Dat was mijn vraag. And if the answer is no, En als het antwoord nee is, you enemies, what are you complaining about? jullie vijanden, wat klagen jullie dan? Why have you got questions? Waarom hebben jullie dan vragen? Why have you got nagging doubts?
Waarom hebben jullie dan vervelende twijfels? Because nothing can change. Want er kan niks meer veranderen. For the rest of you, Maar de rest van jullie, what would happen if you found out that something would change? wat zou er gebeuren als jullie zouden uitvinden dat er wel iets zou veranderen? Someone said something? Chaos. There would be chaos. Er zou chaos ontstaan. And chaos is a crisis. En chaos is een crisis. And a crisis is a shaking. En de crisis is een zifting. Let's pray. Laten we bidden. Holy God, we thank you for your watch care over us. Heilige God, we danken u voor dat u over ons waakt. We pray that in our frail humanity, We bidden dat in onze fragiele menselijkheid, in the weakness of our minds, in de zwakte van onze geest and the passions of our hearts, en in de passie van ons hart, that you would continue to be merciful upon us. dat u genadig blijft naar ons toe. Breathe upon us the breath of life. Adem op ons de May the adem Holy van Spirit leven. infuse around us and within us goodness, Mag de Heilige Geest in ons en buiten en om ons heen goedheid zijn. and humility. Goedheid geven en ook nederigheid. May we learn to have grace for one another. Mogen we leren om genadig te zijn tegenover elkaar. As we handle the most momentous truths that have confronted humanity. Als we komen bij de meest heftige waarheden die deze mensen. It is our mensheid responsibility to bring the great controversy to an end. En het onze verantwoordelijkheid is om dit grote conflict tot een einde te brengen. May we understand our responsibility. Mogen we onze verantwoordelijkheid begrijpen. And may it mold and change our lives. En mag het ons leven vormen. En That rather than being an enemy within the gate, meer dan dat het een vijand in de poort is. that together, in unity, Dat we samen in eenheid we would resist or repel the enemy that's outside. de vijand die buiten is weerstaan. In Jesus' name, amen. In Jezus' naam. Amen. So that was the final presentation. Dit was de laatste presentatie. And I don't know if a representative wants to close. En ik weet niet of nog iemand wil eindigen. So I'm going to hand it over to back to the ministry now. Dus ik geef het weer terug aan de ministry. We thank everyone for joining us, and we would like to invite everybody to open their cameras so that we might say hello to one another. And I think the mute buttons will be released as well if they want to say hi to each other. We willen iedereen danken voor de deelname aan het seminar. En iedereen mag nu zijn camera openen, zodat we nog gedag kunnen zeggen.